Ja, zwaar, ja. Overkomt je. En we doen het gewoon, toch? Andersom zouden we maar dat ook gedaan hebben, denk ik. Hoop ik. Marianne Momberg uit Wieringenwerf verzorgt al jaren haar man Eddie en vindt dat de normaalste zaak van de wereld. Hij heeft de ziekte van Parkinson. En ja, dat is toch heel onvoorspelbaar, die ziekte. Want je weet niet wat er gebeurt. En de ene dag gaat goed, de andere dag gaat minder. Maar waar heeft u precies last van? Hoe merkt u het? Dat hij traag wordt. Eigenlijk is dat de hoofdmoot. Parkinson doet geen pijn. De dag begint om 19:30 en staat daarna grotendeels in het teken van de zorg. Ja, en zijn medicijnen natuurlijk op tijd. En, ja, alles. En met uit bed sjoren tot onder de douche. Nou, daar hebben we inmiddels van de omring hulp voor. Met al die aandacht voor de ander is een beetje tijd voor jezelf erg welkom. Marianne kan ontspannen dankzij haar hobby schilderen. Nou, als je hiermee bezig bent, dan denk je even niet aan alles wat je moet doen. En het ontspant je gewoon. Ik vind het heerlijk. Kijk, tv kan je altijd kijken, maar dat vind ik ook niet altijd leuk. En ja, dit vind ik heerlijk om te doen. Vandaag wordt de landelijke dag van de mantelzorg gehouden om alle verzorgers eens stevig in het zonnetje te zetten. Je kent de mensen ook die ook de zorg leveren aan hun partner. En dan ontmoet je elkaar en een doet weer zus en de ander doet weer zo. Dat is ook hartstikke leuk om elkaar weer te ontmoeten. Jullie houden het nog wel even vol met elkaar zo? Jawel, ik mag het hopen. Ja.